Welkom stiermensen. Dit is de week of 27 tot en met 4. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. The week is over help, opgeven van help, that sort of a situatie. Wat we zien in deze week is some sort of onverwacht nieuws. Legalities, onverwacht nieuws dat binnenkomen. Voor sommige van jullie stier. Het kan hebben mee te maken met rechtszaak. Het kan hebben mee te maken met verschillende dingen. Als je bekijkt de energy, je ziet onverwacht nieuws. Mensen recognize wat een crave and a wrongly of boodschap de person heeft gedaan. Some sort of a family problematic situatie komt uit. Family issues. Daar is verschillende family issues dat komt op. Geheim dat was gehouden. Family geheim komt uit in deze week. Some sort of ontrecht waar a crave is nou kapot voor a problematic situatie that deze person have creëerd voor a family, okay? Hier zie je moeilijkheid voor a family of boodschap person. Als je bent in een relatie of some sort of a vriendschap, some sort of a problematic situatie. Een man zit nou na te denken. Oneerlijk spelletje dat was creëerd. Sommige van jullie dat gaat door scheiding en dat soort van dingen. Jullie man zit er te zien dat je krijgt niet wat je wil van de rechter. Sommige van jullie man zit na te denken over een problematic situatie met je scheiding en moeilijkheden. Geen succes voor vrienden. Sommige van jullie have some sort of a problematic situatie met vrienden. Geen succes. Moeilijkheid thuis waar heel veel van jullie proberen de onrust thuis in balans om te brengen. Rechtszaak, gescheiden. Dat soort van situatie is niet positief voor jullie ram in deze week. Dus iets te doen met oneerlijkheid, dat soort van situatie. Mensen hebben zoiets als geen win. En als jullie stiermensen moeten hier echt oppassen. Omdat het is een week voor jullie stiermensen met rechtszaak. Dat het ziet niet goed uit voor jullie stiermensen. Mercury in stier. Dat betekent dat jullie stiermensen zitten te communiceren. Some soort van communicatie dat komt naar jullie stiermensen. Hebben een groot invloed. Stiermensen, this energy, dat betekent geheim. Okay? Moon in stier. En als de maan is in stier, dat betekent dat geheim dat jullie stier had gehouden. Geheim over family issue, geheim dat jullie stier had gehouden. Nou komt bovenop in deze week. Dus stier, word voorzichtig dat je geheim niet uitkomen in deze week. Omdat daar is een mogelijkheid dat kunnen best wel uitkomen. Dan we zien de energie van de moeder en de kinderen. En ik zie dat mensen recognize dat de moeder en de kind sprak de waarheid niet. Het is een situatie waar mensen gaan nou recognize dat de moeder en de kind sprak de waarheid niet. En het heeft mee te maken met, ik ken verschillende, ik ken dat jullie stiermensen, je vrouw en de kinderen sprak de waarheid niet. Dat soort van situatie komt hier op, omdat ik later niet zien wie is de vrouw en wat voor situatie. Hier is, ik ken een waterman, stier, scorpion en waterman, stier, scorpion. En jullie, kunnen jullie vrouwen, jullie stier. Mensen, geen succes voor een crave man. Omdat een tweelingman nou komt achter wat het crave man heeft gedaan. Een tweelingman nou recognize dat de crave man heeft access informatie en data en gaf het
on en onder de vrouw. Oké? En mensen nou recognize dat deze stierman, deze kreefman, ik ken jouw man, ik ken je ex, ik ken je ex-partner, ik ken, je broer, maar deze man is niet goed bezig. En die is zoiets als een onderzoek leven op, of een tweeling leven op en vertel, dat een kreefman data en informatie gaat accessen. Van een vrouw en haar kinderen, of een vrouw en haar kind, aan de volste benodigdheid. Deze kreefman, sommige van jullie wonen met deze kreefman, een eind komt, Mercury, daar is een heleboel dingen dat gaat met overheid of legalities of dat soort van ding. We zien het hier in de lezing, omdat we zien de moon in weeskal. De moon in weeskal is dat een advocaat kunnen nou achterkomen helemaal geheim. Dus je hebt de moon in weeskal, je hebt de moon in stier. Dus een weeskal family en zijn geheim gaat even boven water komen. Als je bent in een relatie met de weeskal, hun family informatie komt uit in deze week. Je komt daarachter te weten. Als je bent in een relatie, mensen nou krijgen inzicht en recognize de geheim van een kreef en zijn familie en wat de kreef en zijn familie heeft gedaan. Mensen, een boodschapper vrouw, wordt gepakt. Mensen nou krijgen inzicht van wat een boodschappervrouw en de verwerking van een boodschappervrouw en wat de boodschappervrouw heeft gedaan. Nou, dames en heren, het is een situatie in deze week is dat jullie stier gaat besluiten om op te geven. Ja, de moon in boodschappen. Dus stiermensen, blijf weg van weeskal en de boodschappen in deze week, omdat als je bent op de workfloor of je bent connect met deze mensen houden heel veel geheim. En de geheim komt uit. En hier is de energy. As you recognize, this is a karmatic situatie met een boodschappervrouw voor sommigen van jullie. En een tweelingman gaat nou af te komen wat een boodschappervrouw en een kreef heeft gedaan. En hoe een boodschappervrouw en een kreef access some soort of dertage van een family. En het komt allemaal boven water omdat mensen recognize en zien de foul play van wat de mensen heeft gedaan. Hier zie je de energie van de gehangde man. En de energie van de gehangde man is in de house van work en career. En sommige van jullie is nou gaan even nadenken om ergens anders je werk te verlaten of zo. En de Engels en zo zegt nee, omdat deze mensen een geheim komt boven water binnenkort. Dus dat moet je zoiets is, hou je hoofd onder water, totdat het is tijd dat je moet je hoofd even uithalen, oké? Ik kreeg man en jullie stiervrouw. Ik zie dat sommige van jullie stiervrouw en ik kreeg man have some sort of, zoiets als jullie leven naast elkaar. En dit komt tot een eind, oké? Heel veel documentatie en informatie leven op informatie. En ik zie dat Mercury, dat is een Mercury in Waterman. Er is heel veel situatie dat wordt uitgezocht. Heel veel mensen zitten bekijken wat precies is aan de hand. Heel veel mensen willen dingen in elkaar zetten. Vanwege dat mensen recognize dat dingen lopen niet soepel en lopen niet lekker. Dus communicatie leven op heel veel informatie en data. Oké, communicatie hier. Rechtszaak, moeilijkheden, onttreksituatie, moeilijkheden, omdat jullie stier moeten even een situatie even te verwerken voor jezelf. Heel veel van jullie zit in dat kind
cirkel om dingen te verwerken voor jezelf. Dus de rechter gaat keihard opkomen aan een crave en een boodschappenvrouw. And recognize that a crave and a boodschappenvrouw mastermind and create some sort of a problemen voor jullie stier. En jullie stier gaat nou recognize dat de vrienden en kennis, omdat hier je recognize, want je hebt moeilijkheid met vrienden en kennis. Omdat vrienden en kennis kunnen jullie best wel in some sort of a problemen binnenkomen. En er is nou een rechtszaak. En mensen nou krijgen inzicht en meer data en informatie over een vrouw en een kind. En is nou van de verstand dat deze kreefman heeft iets gedaan tegen een family. Oké, dus het is een situatie waar jullie moeten echt oppassen in deze week. Problematic situatie voor een kreefman als je bent in een relatie of have some sort of a conflict met deze kreefman. Moeilijkheid voor een ram, lief of wat boodschappenvrouw. Deze persoon wil some sort of a nieuwe start. De rechter komt keihard op deze persoon. Dan zien wij emotional situaties surrounding social media, that sort of a thing, family issues, in je schoonfamilie, dat soort van situatie dat komt op. De geheim van een kreef en een weeskel en een familie is nou boven water gekomen. Jullie, voor sommige van jullie stiermensen, het is uw familie. Moeilijkheid, sommige van jullie besloten om je rug te draaien aan een groep mensen en je gaat vooruit gaan. Het is some sort of a moeilijkheid that was created. Dan zien we inactive balans. Ja, het loopt niet zo lekker thuis, zeg maar zo. Moeilijkheid met die energie van de rechter. De weeskal, de rechter. There is some sort of legalities in deze week voor jullie stiermensen, oké? Dan zien wij die energie van moeilijkheid voor sommige van jullie stiermensen met de situatie met de scorpion. Voor sommige van jullie is een familielid of a kennis that create some sort of a chaos dat hebben jullie nou in problemen terechtgekomen. Moeilijkheid voor eenstandige vrouw en de kinderen. Some sort of a communicatie komt uit. Mensen nou recognize. Als je heeft een tweelingman of some sort of a rechtszaak of rechtvaardig dingen dat notary en dat zo. Documentatie en informatie komt uit waar mensen gaan achterkomen wie en wat is gebeurd. Informatie is duidelijk op de workfloor. Sommige van jullie nou zien duidelijk wat moet er gebeuren. Oké. Communicatie met een waterman en een weeskal. Mensen is nou van op de hoogte en recognize dat deze mensen hebben, want Mercury is in waterman, Mercury is in boodschatten. Dus deze mensen, hun communicatie wordt opgenomen. Zoals een waterman en een boodschatten gesprek wordt opgenomen. En mensen gaan nou recognize. Dus voor sommige van jullie stiermensen, het is zoiets als je bent in aanraking met deze mensen gekomen. En je komt in de problemen en je wil deze problemen of deze situatie oplossen. En je gaat echt recognize en zien wat gebeurt. Je gaat echt balance gaan creëren omdat je gaat recognize. En mensen gaan nou recognize dat een waterman en een boodschappenpersoon uit de waarheid niet gesproken. Dat de waterman en de boodschappenpersoon heeft gelicht en bedriegen over iets en had de waarheid niet gesproken. Dus ik wens je een fijne week. Namaste, tot de volgende keer.